waar is Romke? Tomke en Romke ben bij Cornelia naar de bakker west. Tomke en Cornelia had dropjes kregen. En Romke, die kreeg een stukje balen. Lekkere dropjes, hè, Tomke? Ik ga nog net in opeten. Ik bewaar je ze nog eventjes. Ik vind het gemeen. Jij maar lekkere drapjes krijgen en ik net. Maar toen hast een stukje balen gekregen. En dat is echt heel lekker. Ik vind drapjes volle lekkerder. Maar ik een drapje, Tomke. Dan krijg je toch een stukje van mijn balen. Nee, ik wil de dropjes bewaren. Waarom? Dan heb ik aans nog wat lekkers. Voor als ik thuis ben. Nou, dan net. Maar ik een drapje van die, Cornelia. Dan krijg je toch een stukje balen van mij. Nee, ik vind mijn dropjes vol lekkerder. Ik ga nooit weer mee naar de bakker. Nooit weer. Zo rennen ze naar huis staan. Cornelia met de dropjes in de moelen, Tomke met de dropjes in de hand en Romke met een meer zin. Stomme bakker. Ik wil echt dropjes hebben. Zullen we nog eventjes watchen, Cornelia? Nee, ik moet eten, maatje. Hoor een keer, Tomke. Oké? Oké, Cornelia. Tomke en Romke boatsen in een huis. Tomke had de dropjes even op de tafellijn. Oei. Oeh, ik moet poepen. Heel nodig. Was je op mijn dropjes passen, Romke? Af, dat is goed, Tomke. Ik zal er heel goed op passen. Tomke kan de broekhas net loskrijgen. Hij draaft naar het huisje toe. Daar stiert Romke. Hielendal alleen in de kamer. Mai de dropjes. Hij shot naar de roene zwarte dropjes. Wat een mooie dropjes. Denkt Romke. Dropjes binnen volle lekkerder als balen. Romke klimt op een kruk. Hij zet de voorpoortjes op de tafel. Hij kan zo makkelijk bij de dropjes komen. En dan krijgt er mij zijn poortje een dropje beet. Ik moet er goed op passen. Net hier mijn onderdropjes komen. Oh, wat roken ze heerlijk. Ik weet al wat. Ik zie je een veilig plakje van de dropjes. Dan kan het hier ze vinden. Tomke is kleer op het huisje. Hij rent naar de kamer, naar Romke en naar de dropjes. Maar hij shot Romke net. Romke, waar bist je? Tomke shot om hem heen. Romke is er net. En waar zijn zijn dropjes? Romke, waar bist je? Romke? Kom nou, Romke. Maar Romke zaait niet. Tomke ziek het en ziek het. Hij shot onder de tafel. Hij shot achter de bank. En in de vensterbank. Nou, En achter de kast. waar is Romke toch? Hij kan hem net vinden. En de dropjes ik net. Romke, ik vind dit net leuk. Meidje is een loertje. Tomke stiet heel stil. Hij harket. Maar hij jet nog niet. In één shut er een bobbel in het gedien. Ik weet het al, Romke. Dus zit achter het gedien. Tomke loekt het gedien niet op hem en waar shot er daar? Romke. Maar een hele zwarte snuit. Doe mij me net op, ziekje, Tomke. Want dat is juist omdat ik die dropjes opeet. Oh, Romke, dat vind ik net aardig van die. Hast al mijn dropjes opeten? Nee, net alweer. Ik ga nog 2 dropjes van die bewaren. Oh, Romke. Wat is toch een dikke boef.
Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.